Jasper 366. Weert 411. Just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. Maurits 437. You got to pump it up, and don't you know, pump it up. You got to pump it up, and don't you know, pump it up. Norbert 444. Janne 454. Dames en heren, kampioenschap, oude hengsten, hoort het al aan de muziek. Het woord aan de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Dankjewel, Ben de Reuter. We hebben hier natuurlijk 5 kaaiers van hengsten staan. En dan ieder paard markeert wel wat. Maar je moet natuurlijk beslissingen nemen. Dan moet zeker rasuitstraling zijn, correct in de bouw. En het beenwerk moet correct zijn. Het is natuurlijk bij deze hengsten, kan dat bijna niet anders, anders waren er geen dekhengst. Maar dan zijn de kleine dingen die dat doen. En ja, rasuitstraling is ook heel belangrijk. Technisch lopen is natuurlijk ook heel belangrijk. Er zijn paarden bij die hebben een heel mooi voorbeen, kunnen misschien achter net ietsje beter aansluiten. En er zijn paarden bij die dat misschien wel beter doen. En één stap misschien iets beter. Dus dan wou ik maar beginnen met de kampioen. En de kampioen, dat is een hengst met echt heel veel rasuitstralen. En we zijn een rasfokkerij. En de sport is ook heel belangrijk en deze hengst presteert ook nog goed in de sport. Dus ik denk dat Shell een hele mooie kampioen is. Zulke de West, Sander 454. Maar wie wordt de reserve kampioen? Dat is natuurlijk wikken en wegen. Dat is natuurlijk altijd een hele moeilijke beslissing. Maar je moet ook naar duurzaamheid kijken en naar technisch lopen. En als je dan zoveel op die leeftijd nog zo goed kunt lopen, dan vorig jaar had hij de Eupenprijs. Maar ik vind, en ook mijn mede-collega's ook, dat hij dat wel een keer verdient, de reservekampioen. Nee, sorry, de reservekampioen. Janne de kampioen, Jasper de reserve kampioen. Mensen nog één keer. Al in 4, 6, 9.
Het 4-8-1. Johannes 4-8-4. Wat 4-7. I'm sexy and I know it. Marcus 4-9-1. Mannen 4-9-2. Vier hengsten nog in de strijd. Alle vier met fans op de tribune. Laatste blik, dan gaat Bouke de Boer het zo dadelijk vertellen. En nu de beslissing. Ja, dames en heren, het is altijd weken en weken. We hebben een zeer meelevend publiek. Dat is natuurlijk fantastisch. Maar je moet ook een beslissing nemen. Trouwens, ten eerste de voorbrengers, ringmeesters. Iedereen bedanken voor de medewerking. We moeten een beslissing nemen. En vandaag kiezen wij voor de twee jonge hengsten. En dat zijn Marcus en Nane. En het houdt in, ja, het hoeft niet altijd zo te zijn dat hij eerst op kop liep, dat hij straks kampioen wordt natuurlijk. Het kan ook zo zijn dat de nummer 2 geplaatste nu net iets beter is zien, wat meer souplesse tonen. Die mogelijkheid bestaat er natuurlijk. En daarom vandaag toch spuitje gewisseld. Marcus kampioen en Nane is kampioen. Top is, maar dan is het diepe net wat de kort zien om kampioen te worden. Dan bij de jonge hengsten hebben we vandaag een spuitje gewisseld.
kwam wel een beetje door dat Marcus hem vandaag in de tweede ronde net even ietsje beter liet zien. En het kwam vooral doordat hij ietsje meer buiging in zijn achterbeen laat zien tijdens de draf. En hij is zelf ook heel mooi opwaarts gebouwd. En dat zet hij dan ook goed om en dan gaat hij ook opwaarts lopen. En we zien graag technisch dat het paard technisch goed loopt en dat doet hij heel goed. En daarna eigenlijk ook een heel mooi voorbeengebruik en een fantastische voorhand ook. En die achter ook super aantreedt, maar net die buigen net ietsje mist erin. En dat zijn de kleine dingetjes dan. En dan ga je natuurlijk naar de rasuitstraling. En de bouw. En dan denken wij dat Charles misschien wel een heel mooie kampioen zou willen zijn. Paard van de ras, opstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een heel mooi kampioen. Dan gaan we naar de reservekampioen. Ik heb het al een beetje aangekondigd, dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid, een moderne hengst, borderline voorbeen erin, die opwaarts gebouwd is. En die daar echt nog een keer technisch wordt loopt. Dat een heel mooie reservekampioen Marcus. Gefeliciteerd. Alles komt bedenkt, aan alles komt bedenkt, ook aan de KVS-hengstenkeuring. Maar de kampioen en de reservekampioen, die kwam nog één keer voorbij. Juich ze eens toe, laten we eens horen!